Ondanks het feit dat ik groot rijbewijs heb, ga ik niet achter het stuur zitten. Op 21 november zijn de gemeenteraadsverkiezingen in Aalburg, Werkendam en Woudrichem. 21 november, zegt me helemaal niks. Moet u stemmen? Daar had wel iets meer aandacht voor mogen zijn. Ik heb geflauw benul waar je naartoe wil eigenlijk. Je hebt geen enkel idee. Nee. Omdat Aalburg, Werkendam en Woudrichem samensmelten tot de nieuwe gemeente Altena, moet er ook een nieuwe gemeenteraad worden gekozen. Een rode dubbeldekker die rijdt door het hele gebied heen. En om zoveel mogelijk kiezers naar de stembus te krijgen, komt de stembus, een rijdend stembureau, ook naar de kiezers toe. Die begint 's morgens bij het openen van de stembureaus. Begint hij bij de Krommenol. En dan kan iedereen ook in die bus stemmen. Gestemd kan er worden op 8 politieke partijen. We praten over een democratie. En dat betekent dat het volk kan meepraten. Letterlijk vertaald. Ik weet eigenlijk niet meer waar om te gaan. Ik heb er niks mee. Praten mensen erover? Hebben ze het erover? Nee. Nee. Nee, totaal is niemand echt mee bezig. Hè? Zeker niet misschien bij onze leeftijdsgroep. Het wordt niet echt hip gemaakt, om het zo maar te zeggen. Terwijl in Altena juist de jonge kiezers veel aandacht krijgen. Die krijgen allemaal persoonlijk een briefkaart van mij in de bus. Post van de burgemeester. Dus het is echt een uitnodiging om te komen stemmen. En aan de achterkant staat van, kijk nou eens een keer goed wat die verkiezingen inhouden. Je kunt naar de stemwijzer gaan, want dat hebben we natuurlijk ook georganiseerd. En als je dan niet gaat stemmen, moet je ook weten waarom dat je niet gaat stemmen. Oud en jong kunnen op 21 november thuis blijven of wel gaan stemmen voor de nieuwe gemeenteraad van Altena. Waarbij lokale partijen een lichte voorkeur lijken te hebben bij de kiezers. Ik ga het misschien toch denk ik een beetje voor het lokale. Ja. Gewoon voor het dorp, voor heel Altena. Ja, zeker. Dat wordt het sowieso. Een lokale partij. Ja.